trainer? Hoe gaan de voorbereidingen? Nou, de voorbereidingen gaan prima. Ik kan zeggen, de voorbereidingen zijn prima verlopen. Want de voorbereiding is nu al afgelopen. Dus niet voor die big games nu. En ze verlopen vlot. Oh, jullie hebben enkele wedstrijden gespeeld. Ik had gezien, jullie hadden gespeeld tegen die U16 selectie van SV, de Broeders, als ik het goed heb. Hoe zijn die wedstrijden verlopen en wat heeft u als trainer geconstateerd? Zo, de eerste oefenwedstrijden, onze formatie pakte toen nog niet. Maar naarmate je meer oefenwedstrijden speelt en die jongens het gaan begrijpen, dan komen ze beter uit de verf. En de laatste oefenwedstrijden is het wel goed vlot verlopen. Wat weet u van de tegenstanders? Zo, ik heb alleen beeldmateriaal gezien. En als ik het zo mag volgen, dan wordt Nicaragua getipt als favoriet in de pool. Martinique hebben toch kans en tegen Grenada ook. Dus tegen Nicaragua wordt het een harde dobber. We hebben gemerkt bij onze senioren nationale selectie, er worden ampertjes interlands gespeeld. Er worden wel oefenwedstrijden gespeeld, maar geen oefenwedstrijden tegen oppositie buiten de grenzen. Dat is ook niet het geval geweest bij de U15, denk ik zo. Denkt u als hoofdtrainer van de U15 dat dat wel een must is? Dat jullie tenminste een wedstrijd zouden moeten spelen, al is het tegen een Guyana, een Frans Guyana? Sowieso, kijk, als je tegen het buitenland speelt, kan je je krachten beter meten. Het is vaak dat we tegen lokale jongens spelen. Daarom heb ik geprobeerd om tegen iets oudere jongens te spelen. Jongens boven 16, dus 18-jarige, U20. Zo alleen kon ik die jongens je kracht meten. Omdat het, ja, de mogelijkheid bestond er niet om tegen het buitenland te spelen. Dus daar heb ik het zo moeten doen. Oké, die mogelijkheid bestond er niet. Maar heeft u gevraagd van, hey, SVB, Unoka Playwang, oefenwedstrijd tegen Guyana, Frans Guyana. Heeft u ook aan de bel getrokken om te vragen als dat kan? Kijk, ik ben iemand, ik ga niet blijven zitten. Als ik heb gevraagd en de mogelijkheid bestaat er niet, dan moet je altijd naar een plan B toe werken. En dat hebben we gedaan. We wachten niet op de SVB om ons tegemoet te komen. Wij beginnen ons ding zelf te doen en het is aardig gelukt. Dus ik ben toch tevreden. Wat voor opstelling mogen we verwachten? We zien vaker dat er gebruik wordt gemaakt van een 4-3-3 opstelling. Welke opstelling mogen we verwachten in dit toernooi van Suriname? Nou, sowieso geen 4-3-3. Het wordt een 4-4-2 voor kapte vorm van 4-4-2, maar ik speel met twee controleurs. Dus tot 4-2-3-1. Enkele spelers die bij u zijn opgevallen de afgelopen periode, de afgelopen maanden, want u bent al een paar maanden bezig met die selectie, 3 maanden bezig. Welke spelers zijn de meest opvallende spelers volgens u? Zo, ik heb de twee topscorers van de U16 klasse, Adenti Taylor en Essien Darson. En die spelers moeten gaan zorgen voor de doelpunten. Ik heb ook Joshua Brandestein, dat is de topscorer van de U14. Dus ik heb een aantal spelers die de ploeg kunnen dragen. Dus ADNT is mijn aanvalsleider, dus hij moet zorgen voor de doelpunten. Dus ja. En als hoofdtrainer van de U15 selectie, is dit uw eerste toernooi buiten de grenzen van Suriname? Nee. Ik was... Dus als trainer, hè? Ik ben 2021 met de hoofdklasse selectie, senioren selectie, naar Guatemala geweest. En daar van Mexico gewonnen. Met 5-4. Dus dit wordt mijn tweede ervaring buiten de grenzen als trainer. Dus dat is een goede uitdaging voor mij. Oké, maar Saal, naar het veld. Nou, een verschil wel. Is er een bepaalde mate van druk op jouw schouders van om te presteren, gezien het de eerste keer is als hoofdtrainer? Want eerst was het Saal toch en nu is het veld. Hoe groot is die druk op jou? Zo druk. Druk niet. Druk niet. Als de druk op mij zit, zal het sowieso op die jongens zijn. En dat wil ik niet. Ik probeer gewoon nuchter te denken, samen met mijn staf. En ik probeer de jongens mentaal goed te voorbereiden. Zodat ze gewoon normaal kunnen voetballen, hoe ze gewend zijn. En ik probeer ook niet te veel te praten aan hun hoofd. Zodat ze gaan zitten van, boeit aan trainattack. Dus ik laat ze op je gemak voelen. En dat hebben we nodig. Ze moeten zich op hun gemak voelen. Zodat ze vrij kunnen voetballen. Ze mogen vrij voetballen, ze mogen doen wat ze willen. Maar zolang ze de opdrachten uitvoeren, dan is er niets aan de hand. Vaak hoor je wanneer jongere spelers getraind worden, dat er wordt gezegd van
je moet niet te veel druk op ze zetten. Bij oudere jongens kan je zo wel zeggen van, hey, u moest winnen. Maar bij jonge spelers moet je dat niet doen, omdat die fun aspect nog erin moet blijven. Hoe motiveer je de jongens en hoe bereid je de jongens mentaal voor op een competitie dat ze buiten de grenzen gaan spelen? Geen familie, geen vrienden, geen niemand. Hoe gaat dat aan toe? Is er een speciale mental coaching of doen jullie dat als staf? Zo, een mental coaching hebben we niet gehad. Wij proberen dat zoveel mogelijk te doen als trainers, de staf. Daarom zijn we vaker intern geweest om bepaalde zaken te bespreken. Vandaag ook nog, zo meteen, hebben we nog een motivational dag met ze. Om ze toch voor te bereiden, de laatste stap, om de jongens voor te bereiden naar het grote toernooi toe. En die jongens zijn nog in de leer, toch? We zijn nog bezig met ontwikkelen. Dus je kan niet te veel druk op ze zetten. Want ze zijn nu bezig met ontwikkelen, daar gaan ze 2x35 spelen. Ja, iedereen moet spelen. Dus die mannen zelf van CONCACAF, ze drukken je dat die jongens moeten spelen. Dus ik denk wel dat die jongens een goede beurt zullen maken als ze zich gaan focussen. En als ze alles meenemen wat we ze hebben gegeven, hoe vaak we tot ze hebben gesproken, dan denk ik wel dat het moet lukken. Het moet wel lukken. En als u kijkt naar de poolindeling, hoe hoog schat u de kansen in van Suriname dat jullie de volgende ronde bereiken? Ik ben positief ingestemd. Ja, ik ben positief. Ik ga niet schreeuwen van ja, we gaan winnen. Maar ik ben positief. Ja, de voorbereidingen waren prima. Ik mag niet klagen. Dus, en die jongens zijn ook gebrand om te spelen. Bepaalde hebben beloftes gemaakt en ze willen het waar maken. Ik gun ze de gelegenheid om het waar te maken. Ik denk wel dat het goed komt. Oké, en tot slot, kan je de mensen die dit volgen gewoon op jouw manier even oproepen om jullie power te geven wanneer ze hun wedstrijden zullen spelen? Ja, zo. Bij deze roep ik de hele Surinaamse gemeenschap op om de wedstrijden te volgen. Ik denk dat ze live te volgen zullen zijn op 12 en 12. Dus, van daaruit, achter de billbuis. Die jongens de motivatie, de moed inspreken, blijven poweren. En we gaan het voelen, Want met die man, grote man daarboven, moet het sowieso lukken. 100%. Oké, thank you trainer en heel veel succes. Dank je wel. Ja?